Er is direct een burgernetmelding uitgegaan en we hebben met diverse politie-eenheden om de verdachten zocht. Dat waren 2 jongens op een rode scooter. En een collega van u die trof hier in de veebuurt, hier achter mij, trof hij bij een pand, trof hij een rode scooter om van de motor naar warm weer. Nou, en in oorlog is het Openbaar Ministerie besloten om de mensen die daar in het huis zitten, om die om te houden. Ja, het is een week dat je zegt, maar al je lietse stretjes. Nou, we moeten erom denken dat ze net uitnaaien konden. Dus we gaan alle dikjes proberen aan te zetten. En daar hebben we dus een protte mensen voor nodig. We hebben een oproep die aan alle collega's die in de buurt verleld worden om direct hierheen te komen. Om te helpen om deze week aan te zetten. De overval is gepleegd met een vuurwapen. Onder bedreiging van een vuurwapen ben er sieraden stellen bij de juwelierwaai. En ja, omdat er vuurwapengebruik is, werd besloten om dan om onze aanhoudingseenheid en het arrestatieteam in te zetten om deze mensen aan te houden.